Goeiedag dames en heren, ik ben Verkane Joep. In deze video gaan we het hebben over weer peperplanten, maar in dit speciaal geval de paarse chili cayenne peper. Die hebben we hier staan. Dit is de paarse chili cayenne peper met paarse pepertjes. De pepers is inderdaad een leuke hobby om te kweken in uw tuin of in uw plantenkuis of voor uw vensterbank. Ik ben eigenlijk begonnen met de Spaanse peper. Hieronder een foto. Daarna ben ik eigenlijk begonnen met de Naga Yellow keipeper, hieronder de foto. En nu zijn we eigenlijk 3 jaar verder en nu ben ik begonnen met de paarse chili cayenne peper. Het is een paarse variant, het is een bijzondere variant om ook in de tuin of in de collectie te hebben. Het heeft kleine prachtige pepertjes rechtop staand. Wij gaan het dus hebben in deze video over de paarse chili cayenne peper met de verzorging en tips ervan. Nu het toch mooi weer is, kunnen we ook de peperzaden gaan zaaien. We hebben hier een aardewerk treetje, die heb ik gekregen als verrassing. Dit treetje gaan we vullen met universele potgrond. Dat is voedzaam en is goed genoeg voor de zaaikracht voor de peperplantjes. Wij zijn hier de paarse chili cayenne peper. De Latijnse naam voor peper is capsicum. Ze is lid van de nachtschadefamilie. De pepergroep behoort tot de vruchtengewassen. Dat geldt ook voor de paprika. De peper en paprika zijn plantkundig gezien hetzelfde. Online zijn diverse peperzaadjes te verkrijgen. Wel is het verwarrend, want de namen voor de paprika worden ook gebruikt voor de peper. Vandaar dat er veel verwarring is ontstaan. In het Engels heet de paprika en peper ook wel pepper. Dit is dus erg verwarrend als het gaat om verschillende kweektechnieken, terwijl de plant eigenlijk hetzelfde verlangt. Paprika en de peper zijn verwant aan elkaar. Wij gebruiken hier universele potgrond, wat ook hele andere grond kan wezen, zoals een stekgrond. Het is ook super om mee te zaaien. Wij gebruiken hier universele potgrond omdat het gaat om een pepertje. De peperzaden doen er namelijk 2 weken lang de tijd over om minimaal te kunnen kiemen. Dat houdt in dat na 2 weken vochtig houden en warm zetten bij 20-25 graden is de beste kweektemperatuur. Vandaar dat wij een treetje in de kas en een treetje binnenshuis proberen. Is dat toch wel de beste omstandigheden. Ze willen eigenlijk heel veel licht tot zon, maar heel veel vocht ook in het eerste stadium. Peperplanten houden ook voor iets meer water dan andere soorten planten. Wij bereiden hier turfpotjes voor. Dat houdt in dat de potjes direct met pot en al in de grond kan worden gestopt, omdat dat eigenlijk oplost in de grond. Als het langere tijd nat blijft, lost dat potje ook langzaam op. Het is wel de bedoeling dat we ook resultaat gaan zien van de peper. Dit zijn zaadjes, 25 stuks, en die heb ik besteld uit Portugal, online besteld. Er zijn bijvoorbeeld vruchten als de Long des Landes, Sweet Cayenne en Lombardo zijn die juist uitzien als een cayenne peper, maar absoluut eigenlijk geen heetheid hebben, maar zoet en kruidig zijn. Pepers kunnen dus mild, zoet of zelfs zeer zoet of kruidig zijn, of zelfs heet. De plant is zo gemanipuleerd dat hij eigenlijk zo geschikt is voor iedere kweker en beginnende liefhebber. In de loop der eeuwen zijn de pepers zo uitgebreid en zo verder geplant en gemanipuleerd dat ze eigenlijk prima op de vensterbank, maar ook prima in een kastje of in de tuin gekweekt kunnen worden. En voor iedere smaak, voor ieder wat wils. Een peper is eigenlijk een niet-winterharde heester. De pepertje zelf is eigenlijk een bes. Alle capsicums zijn meerjarig, waar de capsicum annuum met haar Latijnse naam aan lijkt te geven dat ze eenjarig is. Is dat dus niet juist? Elke peper en paprika kan onder de juiste omstandigheden enkele jaren oud worden. Pepers zijn er in vele vormen en maten en kleuren. Zoals groen, rood, geel, oranje, wit, zwart, paars, abrikoos, rond, langwerpig, stervormig, klokvormig, paprikavormig, konisch enzovoort, etcetera, etcetera. In de winkels zie je helaas alleen de meest bekende vormen, zoals de Spaanse peper, cayenne peper, ruwwit en soms aangevuld met nog wat Madame Jeannette. In de algemene gebruikte naam Surinaamse peper. Die vaak eigenlijk een Ajiumba is, wordt uitgesproken als Ajuma.
Nu vraag je je af, wat is dan de kleinste peper? De kleinste peper is nog geen halve centimeter groot. Maar wat is dan de grootste peper? De grootste peper is zo'n 30 centimeter groot. Dat is toch wel de langste. Dit worden mooie peperplanten met mooie pepertjes. De peper is slechts half zo groot als de gehele peper die je in de winkel tegenkomt. Ze zijn mooi glad en stevig. De planten worden zo'n 60 centimeter hoog tot een meter hoog. Met mooie vele vruchten aan de uiteinden, met vaak witte bloemetjes of lila paarse bloemen. Deze paarse chili cayenne peper die moet namelijk paarse vruchten gaan vormen bij de uitreping. Voordat ze uitgerijpt is, kan ze ook andere kleuren bevatten. Omdat de vrucht dan nog niet rijp is, moet dat nogal een tijdje staan voordat het uitgerijpt is. De vrucht moet dus eigenlijk helemaal tot kleur komen als hij rijp wordt. Het is niet zo namelijk dat als je vruchten gaat oogsten, dat ze dan in de schaal nog verder rijpen. Wel een enkel klein beetje, maar niet de gehele vrucht zal repen binnenshuis. Het rijpingsproces gebeurt het meeste aan de plant. Vandaar dat we de peper zo lang mogelijk laten zitten om alle zoetheid en pittigheid van de peper te kunnen nuttigen. Vorig jaar heb ik de Nagayolo keipeper gekweekt, dat is toch een heel ander iets. Het is ook een prachtige pepersoort, niet zoet, vroege geoogste vruchten en werd dus in de kas gekweekt. Ook hier hebben wij een video van, online, op YouTube. De video Nagayolo keipeper kweken. Wij zijn hier dus pepers aan het zaaien, die zetten wij binnenshuis en in de kas, dus een tasje. We zitten hier in een Vida XL broeikas en de beste temperatuur is hier toch wel tussen de 20 en 25 graden om de pepers te kunnen laten kiemen. Op een vochtige omgeving. Pas wel op voor verdroging en uitdroging, want dan zouden de zaden niet kunnen opkomen. Uiteindelijk, na een week of twee, drie, komen de eerste zaadjes op. Die zaadjes worden meteen jonge plantjes, die vouwen zich uit tot eerste zaadblaadjes. Als de eerste zaadblaadjes zijn opengevouwen, zoals deze pepertjes, dan zou je ze direct in een grotere pot kunnen zetten. We hebben de plantjes even losgemaakt van wat we alvast kunnen verplanten, want niet alles kan in één keer geplant worden. Om de plantjes de beste plek te geven na het verplanten, dienen we dat in een kast te doen. Want hier is het klimaat optimaal en is het een ideale omgeving om ook te kunnen werken en te kunnen verplanten. We hebben hier dus de zaadjes, de zeilingen, die we gaan verpotten. We gebruiken hiervoor groot genoeg potten, zodat ze een tijdje mee kunnen. We gebruiken hiervoor universele potgrond en gaan heel rustig te werk. Het plantje is nog klein en is kwetsbaar. Het is wel belangrijk te weten dat deze universele potgrond bij de supermarkt vandaan komt en kost ongeveer tussen de 1 euro en 2 euro. Dit is universele potgrond en is goed geschikt als het gaat om peperplantjes. Deze universele potgrond bevat namelijk voedingsstoffen voor de eerste 2 maanden. Dat zorgt ervoor dat de plantjes en de zijlingen een goede opstart krijgen, want in eerste instantie zullen de worteltjes in eerste instantie voeding en water willen tot zich nemen. We hebben hier turfpotjes gebruikt. Dat houdt in dat het potje direct met planten al in de grond geplant kan worden, omdat de worteltjes dwars door dat kluitje heen groeien. Dus omdat het een aardewerkpotje is, dan kunnen we dus het aardewerkpotje ook in een andere pot planten. Want dat lost op en de wortels groeien er dwars doorheen. Wel is het belangrijk dat we de plantjes in eerste instantie nog steeds vochtig houden. En lichtvochtig ook, tussen de gietbeurten iets opdrogen, maar niet geheel. Het is namelijk geen cactus en kan niet tegen volledige droogte. De peper is een vochtminnende plant. Uiteindelijk heb je alles geplant en zet je haar op een onderschotel om van onderaf water te kunnen geven. Bovendien zorgt zo'n schoteltje er niet alleen voor dat je grond schoon blijft, maar zorgt er ook voor dat de plant op een goede manier water krijgt. We zetten de plantjes in eerste instantie op een zonnige plek, maar wel op een veel gefilterde lichte plek in eerste instantie net na het verplanten. In een plantenkast met een schaduwdoek aan het dak is een optimale, goede plek voor een eerste start voor pepertjes. Om te weten wanneer u heeft gezaaid, kunt u ook namelijk naambordjes erbij zetten. Uiteindelijk is het moment daar dat je gaat water geven. We gebruiken hier kraanwater. Het beste zal zijn als we regenwater gebruiken. In regenwater zitten de goede voedingsstoffen, goede dingen die de planten nodig hebben. Kraanwater is namelijk gezuiverd water en mist namelijk bepaalde goede stoffen. Als het gaat om een plantenkas kun je namelijk makkelijk water opvangen via een dakgootje. Dat kun je afvoeren in een regenton.
Vervolgens kun je de regenton weer legen met door de gieter te vullen en zo het water weer vervolgens toe te dienen aan je planten. Nu de pepers in de plantenkast staan, hebben we hier een beheerst klimaat. Dat beheerste klimaat zorgt ervoor dat pepers goed kunnen groeien en bloeien. We hebben hier de pepers op een zonnige plek in de plantenkast. De pepers hebben we pas geleden hebben we uitgezet, ieder in een potje. Het heet ook wel verspinnen. Dit is het resultaat na het verspinnen. Enkele weken verder. De pepers hebben een paar weken, de eerste start eigenlijk, hebben ze onder een schaduwdoek gestaan in een plantenkast. Na het verspenen. Nu is de zonnedoek eenmaal weg en staan ze weer volop in de zon. En dan zien we ook dat ze meer water drinken dan normaal gesproken. Daarom moet een peper ook eigenlijk op voedzame, vochtige grond worden gekweekt. Universele potgrond of growgrond voor andere snelgroeiende planten is ook super geschikt hiervoor. Als dat maar luchtig en water vasthoudt. Dat zorgt er ook voor dat de wortels goed diep door de grond kunnen wortelen. Als deze plantjes zo'n 20, 25 centimeter hoog zijn, dan mogen ze eigenlijk naar buiten toe. Eigenlijk houdt dat wel in dat we dat in de gaten houden dat het na 15 mei gebeurt. Dan is het vorst geweken buiten. Want deze planten zijn namelijk niet winterhard. Die gaan stuk met vriezen. Deze paarse chili cayennepeper is eigenlijk een vaste plant, een meerderjarige plant. Maar eigenlijk groeit hij maar 1 jaar in Nederland, omdat dan de winter begonnen is. In de winter overleven de pepers planten het niet. Deze paarse chili cayennepeper staat het liefst op een zonnige, warme plek. Dat is een ideale plek in een plantenkast. Maar ook zeker voor het raam valt het ook zeer goed ervoor te kweken. Aangezien peperplanten en paprikaplanten veel op elkaar lijken, is het handig te etiketteren en naambordjes erbij te zetten. Ik heb zelf ervaren inmiddels dat hoe groter de pot, hoe voedzamer en hoe vochtiger, hoe meer zon, hoe groter en gezonder de planten zullen worden. Een minimumformaat van pot is toch wel 10 tot 20 liter voor een volwassen peperplant. Je kan hier genoeg in wortelen en gebruikt hier alle voedingsstoffen. Je zou vlak voor de bloeiperiode zou je ook namelijk wat koelmeeskorrel kunnen toedienen om wat meer smaak aan je groenten te krijgen. Na een heel groeiseizoen, volop zon, volop regen, heb ze altijd buiten gestaan. Dat houdt in dat ze volop de natuur op zich kreeg. Dat betekent dat de planten al wat sterker zijn dan dat ze op een goede 100% goede locatie worden gekweekt. Een stressplantje heeft vaak kleinere vleugvruchten, maar is wel vaak pittiger van smaak. Na een heel groeiseizoen en bloeiseizoen heeft de plant meerdere takken aangemaakt, meerdere bladeren en vele vruchten. Nu in deze situatie is de paarse chili cayennepeper een kleinere soort dan ik had verwacht. Ik had verwacht dat de plant wat meer uitbundig zou zijn. Maar de vruchten zijn zeker de moeite waard. Kijk ook wat voor prachtige vruchten hier komen. Aubergine tot donkerpaarsachtige kleur. Als de peper het hele jaar buiten staat, wordt hij namelijk bestoven door bepaalde nachtinsecten en daginsecten. Er zit daar namelijk een verschil in. Daginsecten die gaan meer op zoek naar bloemen die overdag open zijn. Zoals diverse soorten planten. En andere soorten planten bloeien enkel 's nachts en die worden bestoven door een nachtvlinder. Deze chili cayennepeper, die paarse variant, bloeit eigenlijk dag en nacht. Dus die wordt eigenlijk door beide insecten bestoven. Van de peper is het een bekend iets dat je midden in de zomer tot en met de herfst eigenlijk wel kunt oogsten. Afhankelijk van de soort peper die je in handen hebt. Deze paarse chili cayennepeper, die is namelijk een laatbloeier. Dat houdt in dat ze in het eindseizoen eigenlijk pas de vruchten geeft. Dus zodra het donkerder en kouder wordt, dus eigenlijk onder de 5 tot 10 graden, zullen we alle zaden en vruchten moeten oogsten. Je zou van deze planten uiteindelijk nieuw zaad kunnen winnen om uiteindelijk nieuwe planten te voorzien in het voorjaar. Ik zelf ben al een paar jaren bezig eigenlijk met het kweken van diverse soorten pepers. Het begon bij de Spaanse peper, daarna werd het de Nagayalokei peper, nu werd het de paarse chili cayennepeper. Volgend jaar hebben we weer nieuwe soorten voor de markt. Dit jaar heb ik het een beetje simpel aangepakt en heb ik de plant zelf zijn werk laten doen om te laten zien wat de plant eigenlijk doet in verwildering. Volgend jaar gaan we het iets professioneler aanpakken en dan gaan we ook binnenzaaien met een verwarmingsmat, waardoor we meer soorten kunnen kiemen. Want sommige soorten kiemen namelijk op warmere temperaturen en die houden daar ook van. Zo, we zijn nu een tijdje verder. Je ziet ook de tuin heeft wat verandering ondergaan. We hebben hier zo een paar pepertjes in de volle grond. We zien dat die bak in principe iets van de vloer af is. En dan zien wij twee peperplanten. Eén hier zo en één daar zo. Hoppatee. Dan zie je dat die weinig vertakt is, in een schaduw heeft gestaan, donkerder is van kleur. Veel minder vruchten heeft gehad. Want het kan natuurlijk veel beter dan wat hier staat.
Nou, we hebben hier dus pepers in volle grond op een schaduwachtige plek. Minder water gegeven omdat ze in een schaduwplek staan. Ja, deze staan dus op een niet goede plek. Dan heb ik er nog een paar. Hier hebben wij een resultaat in Kuipen. Hier zien wij de paarse chili cayenne peper. Deze peper heeft veel meer zon gehad. Dan zie je ook veel meer vertakkingen, veel meer bloemen, meer water gehad. Maar vooral een zonnigere plek. We zien dat we hier haar hebben gekweekt in een grote stenen pot. Die stenen pot zit een gaatje onderin voor afwatering. Dus we hebben hier meer resultaat. We zien hier ook een ishoutig stammetje. Met paarse chili cayenne pepers. Hele aparte vruchten. Want ze zijn bijna auberginekleurig. We zien hier dus de pepertjes. De plant is bijna zijn eindperiode. Het is bijna afgelopen met de peper. De koude dagen komen eraan. En het wordt langzaam tijd dat de vruchten gaan uitreppen. En dan kunnen we ze oogsten. Zoals je ziet heb ik er al een paar geoogst. Dus die heb ik in de vriezer liggen. Die waren rijp. Ze zijn natuurlijk niet allemaal tegelijkertijd rijp. Dat is wel een dingetje. Dus je kan om de havenklap kun je oogsten. Je kan ze goed bewaren door ze vers in te vriezen. En dan heb je verse heerlijke pepers als je ze de vriezer uithaalt. We hebben hier dus de peper. Groter dan die in de volle grond. We zien hier de paarse chili cayenne peper zoals ik zei. Die is iets minder vertakt en iets minder groot dan zijn soortgenoten. De meeste pepers worden wel een omvang van een meter. En deze blijven vrij klein dit jaar. Dus volgend jaar gaan we weer verder met bepaalde pepers. Maar dat zien we weer in een andere video. De vruchten van dit soort zijn een beetje bijna zwart tot donker purper gekleurd. Die kunnen nog rijpen en van kleur veranderen. Het houdt in dat ze iets lichter van kleur kunnen worden en iets dikker en groter kunnen worden. Dat is het belangrijkste bij een pepertje. Maar niet alleen de vruchten zijn donkerkleurig, ook de schattige paarse bloemetjes, dames en heren. Ook die zijn een beetje purperachtig aan de uiteinde van de bladeren. Een mooi gekleurd hartje. En dan voor de rest van het bloempje is wit. Hier ontstaan uiteindelijk nieuwe pepers uit. Deze pepers zijn namelijk hetzelfde gegaan als dat bloemetje. We zien dus dat hier de peper rechtop staand staat. Dus dat is een heel apart iets van een pepersoort. Ik ken ze alleen hangend. Bij dit exemplaar staan ze rechtop. En dat is voor mij een compleet nieuwe ervaring. Dus ik ga het volgend jaar zeker verder door met het pepers kweken. En dit is dus het resultaat van de paarse chili cayenne pepertjes. Hele aparte dingen. Ik vind het ook wel apart om te zien dat ze rechtop groeien. In plaats van naar beneden hangend. Dus we zien hier een paarsig plantje. Ook een vrij donkere purperachtige steel. In de schaduw krijgt hij meer purperachtige bladeren. Deze veel in de zon gestaan. Een beetje verwaarloosd eigenlijk. Maar dan zien we toch dat we toch enkele vruchten kunnen oogsten. Super om te doen. En vooral ook houten stammetjes. Dat houdt in dat die aardige stengeltraining heb gehad. Dat betekent dat de stengel getraind is in de wind. Dat hij eigenlijk tegen een stootje nu zou kunnen. Dus ja, de steel en de bladeren van de chili cayenne peper kunnen paarsig kleuren. Omdat het een paarsige variant is. En de pepers die zijn heel uitbundend. Wat een bijzonder pepertje, al zeg ik het zelf. Nou mensen, dit was dus de video van de paarse chili cayenne peper. Zowel deze plant is dus de paarse chili cayenne peper. Ik heb inmiddels meerdere pepertjes ervaringen met kweken. Ik weet nu een beetje hoe het moet. Volgend jaar gaan we de pepercollectie updaten. Ik heb zaadjes onderweg nu, einde van het jaar. Zoals we ook zien, het wordt grauwer buiten. Het wordt kouder, het wordt donkerder. De peper is vruchten aan het zetten. Dus dat is dus op deze manier hoe wij dat doen in deze video. Ik heb namelijk ervaring nu met drie soorten pepers. Dit is de paarse chili cayenne peper. Dan heb ik nog de Spaanse peper geprobeerd. En de Nagayolokei peper heb ik ook nog eens geprobeerd. Dat is elk jaar een ander soortje. Komend jaar gaan we het anders op aanpakken. We gaan de collectie updaten. We gaan de pepers niet meer in stenen potten zetten in de open buitenlucht. We gaan ze volgend jaar proberen in een kastje te zetten.
Zo hebben we deze ook overbrugd in eerste instantie in een plantenkast gekweekt. De planten willen namelijk ook warm, een warme omgeving, zoals kiemtemperatuur rond de 25 graden vinden de meeste soorten wel geweldig. We dienen dus de bodem te updaten, zodat de bodem in eerste instantie warmer blijft, ook in de zijperiode. Want sommige zaadjes die kiemen namelijk rond de 25 graden bodemtemperatuur. Nu hebben wij dat nog nooit gedaan, warmtebodem gebruiken. Dus we hebben kans dat we volgend jaar veel meer planten in onze collectie hebben. Wat veel meer succes gaat geven omdat we met een warmtebodem gaan werken. Met een zijtoestel. We gaan dus de plantjes proberen te planten en te plaatsen in een plantenkastje. Daar ga ik allemaal voor kijken, want dat is volgend jaar allemaal een update. Ik zou zeggen, dit was de video van de paarse chili-kernelpeper. Een totaal ander eigenwijs soortje van zichzelf. Ik zou zeggen, vindt u het een leuke video? Eventjes een duimpje omhoog, eventjes abonneren op mijn kanaal om zo up-to-date mogelijk te blijven van mijn nieuwste video's. Vergeet daarbij niet rechts onder een beeld op het notificatiebelletje te drukken, zodat je ook daadwerkelijk meldingen krijgt van mijn nieuwste video's. En dan zou ik zeggen, ik wens je een hele prettige dag toe. En dan zou ik zeggen, dit was weer de video van de paarse chili, peper. Adios, amigos, peace.